Vandaag speelt Adam de Veen thuis tegen THVV. THVV wil graag de winstreek doorzetten. Hier komt dan de kopbal van Verwoerd op Keizer. En Keizer schiet hem zachtjes in op doelman Rodney Pater. Hier de steekbal van THVV op nummer 19, Jan Verzaal. Hij laat de bal lopen en dan zie je Keizer met de kans. Maar keeper Maiko de Chatenier zit er goed bij. Hier aan de bal Gimelius. De aanval is voor Aarlanderveen. Bal wordt weer teruggespeeld op Gimelius. Gimelius, Trivella naast. Mooie poging van Gimelius. Hier Tom Nauwens van Aarlanderveen achter de bal. Hij krult de bal het 16 meter gebied in. Hier Thomas van der Pel met zijn noppen. Maar helaas ongevaarlijk voor de doelman. Hier de opbouw van achteren van THVV. Verwoerd aan de bal. Hier dan de lange bal op Van der Hout. Oeh, wat een ongelukkige hakbal van Van der Pel. Van der Hout speelt de bal op Mike Keizer die keurig in de korte hoek weet af te werken. Het staat 0-1 voor THVV. Hier een stevig duel en hier houdt Boris Zornig wel heel stevig vast. En wat doet hij nou? Dat is aardig onsportief van Zornig. Ik denk dat de scheidsrechter hier wel een gele kaart voor gaat trekken. En inderdaad, hier is de gele kaart voor nummer 4, Boris Zornig. De ingooi is voor Aarlanderveen. Hier de voorzet van Boskurt. En wordt dit dan de aansluitingstreffer? Oeh, nee, die gaat op de stip denk ik. Dat is de verkeerde sport. Het is geen karate. En hier Nauwens, die schiet hem binnen. Overtuigend. Het is 1-1. Heerlijk binnenschoten door Tom Nauwens in de rechteronderhoek. Doelman Pater die kwam hier nog in de buurt door in de goede hoek te duiken. Maar dat voorkomt niet de gelijke stand. Het staat weer 1-1. En hier THVV. Met, oh, wat een prachtige steekbal. En ja, hier schiet hij hem erin. De nummer 19 van THVV, Jan Verzaal, met een prachtig geplaatst schot. Hij krult hem rechtsonder in de onderhoek. Heel zorgvuldig, maar let even op deze prachtige steekbal van Erik van der Hout. Ja, prachtig gedaan. En hier dan het geplaatste schot. Dat brengt THVV op 1-2. Aarlanderveen verovert hier kort de bal naar de aftrap. Hier is Gimelius. Hij probeert de aanval te starten met een lange bal richting het 16 meter gebied. Oeh, wat klungelig verdedigd van THVV. En komt hier dan de kans? Het antwoord is ja, want hier komt Tom Nauwens met een volley. Met de 2-2. Het staat weer 2-2 bij Aarlanderveen tegen THVV door geklungel in de achterhoede van THVV. Ingooi voor THVV. De bal wordt weggewerkt. Hier dan Van der Hout en verdedigt. Nee, wat een geklungel zeg je in die verdediging. Van der Hout, Van der Hout, goal! Het staat 2-3 voor THVV hier thuis bij Aarlanderveen. Maar wat een geklungel zeg je in die verdediging. Van der Hout zet hier THVV op een 2-3 voorsprong. Veelbeloofde aanval voor Aarlanderveen. En volgens mij komt hier die bal toch echt op de arm. Maar de scheidsrechter laat die doorspelen. Strafschop ontnomen van Aarlanderveen. En dan lijkt mij dat dit de laatste kans was voor Aarlanderveen. En inderdaad, want de scheidsrechter die fluit hier af. Wat resulteert in een 2-3 overwinning voor THVV. Er was goed. Ja. Nou, je had de wedstrijd ook wel anders verwacht, denk ik, hè? Ja, ik denk hartstikke zuur. Ik denk dat we goed aan de wedstrijd begonnen qua positiespel. Ik denk de eerste kwartier, 20 minuten, nou eigenlijk gedurende de eerste helft, dat TAF eigenlijk niet aan voetballen toe kwam. Op misschien één kans na. Nou, werd er in de tweede helft ook nog gereclameerd dat de bal achter de achterlijn geweest zou zijn, achter de doelman? Ik stond erbij en volgens mij was hij over de lijn inderdaad. Maar ik denk bij die kans daarvoor dat hij wel echt tegen zijn arm aankwam bij het schot van Poelwijk was volgens mij. Je bent erg boos, denk ik. Als ik deze wedstrijd verlies, dan zie je, jullie hebben de hele wedstrijd gezien, dus we kunnen het maandag terugkijken. Maar echt ongelooflijk dat je dit soort wedstrijden verliest. Daar sta je achter en dan gebeurt er in de 16e, of binnen de 5 meter bij TVV, van alles en nog wat.
een doelpunt misschien wel of niet over de achterlijn? Heb jij dat gezien? Nee, is onmogelijk om te zien. De jongen schoot natuurlijk eerst al die bal in. En dan weet ik niet of hij al dan niet tegen de hand aankomt. Maar het is gewoon, bal ligt op de 5 meter. Je moet gewoon door het net heen. En eigenlijk die tweede bal hetzelfde. Ze dus staat zo dicht bij de goal. Dan moet hij er gewoon in. En daar zit het niet mee. Weet je, en dat is nu dan de fase waar we in zitten. Was vorige week natuurlijk een beetje zo. In iets mindere mate. Want toen vond ik misschien wel dat we terecht verloren hadden. Op basis van dat tegenstander veel meer wilde als ons. Vandaag denk ik dat TV hier gewoon de punten gestolen heeft. Ja.